Hallo mensen, welkom bij een nieuwe video. Mijn naam is Sam en we gaan vandaag weer Luigi's Mansion 3 doen. Abonneer vast op mijn kanaal en like deze video. En druk op het belletje, want dan mis je geen video's wat ik maak of livestreams. Oké, dan gaan we nu door naar het spel. Oké, we staan klaar. En we gaan nu beginnen. Even kijken of ik de lamp uit kan halen. Oké, geen verschil. Dan doe ik er lekker uit. Dan gaan we spellig verder. Ik heb hem nog aanstaan, dus dat is goed. Oké. We waren de vorige keer bij dat verslaan van die bosfight. Nu hebben we een liftknop. En de koffertjes van Kiwibus. Hey, hier zit nog zo'n ding. Ik kan nog steeds niet panken. Maar ik kan geen ploppenschot en alles doen. Misschien moet hij dit doen. En dat hij dan een beetje uitschuift. Schuift hij eruit? Volgens mij niet. Misschien kunnen we hem nu pakken. Oh, hij pakt per se die andere kant. Misschien moet ik dan deze kant pakken. Oh. Hé. Hey, hartje. Oh. Kom maar alsjeblieft naar mij toe. Schuift hij of schuift hij nu niet? Hij schuift niet. Oké, dat is goed om te weten. Oh, misschien moeten we deze erop gooien. Ha, ik heb hem. Oké, dat is goed. Hebben we een smarte hand erbij. Gaan we nu even terug naar de lift en dan kunnen we, misschien kunnen we hier al in. Ja. Ik ga even kijken wat hier is. Geld. En geld. Kom even, spin. Dank u wel. Oh, ik kan hier buiten kijken. Daar is een smarant. Kom bij die smarant. Ik weet niet wat dat is. Misschien een raam is dat, denk ik. Spinnen helemaal zo. Logisch. Nog meer geld. Geld, geld, geld. Bakken met geld. Ik ben nog lang niet uitgeteld. Kijk, we hebben nu al 2000. Precies die 3000. Wat perfect doe ik dat. Oké, dan gaan we weer terug naar Kiwibus, denk ik. Ja, ik noem gewoon Kiwibus. Omdat het leuk is. We doen lekker de liftknop hierin. En let's go. En dat is een 3. Oké, dat is lekker. Ik kan nu naar de derde test, maar voordat je doet mijn koffertje terug naar het laboratorium willen brengen. Ik heb het nodig. Echt? Oh. Volgens mij zijn we er nu. Go. Deze maand hadden we de vorige keer. Misschien is die smaragd nog hier? Nee, die zit er nog in. Wat weet die? Want ik heb het gevoel dat we iets tevoren moeten schijnen of zo. Oké, dan niet. Ja. Misschien hier. Ja. Go, pak het. Alles, pak alles, pak alles, pak alles. Waar hadden we dit voor nodig? Geld, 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 geld. Maar we hebben, en een sponkbal. Maar we hebben iets voor nodig om stroom of zo uit te zetten.
om deze te stoppen. Maar ik weet niet of we dan. Misschien moeten we een fles geven tegen. Dit ding? Nee. Nog meer dingetjes. Oké, ik heb echt geen idee. Oh, hier. Dit? Kijk er dan? Nee. Maar die waterleiding, waar gaat die heen? Die gaat zo naar boven. Nou. Even kijken of wat dit nog doet. Niks. Doe voor mama. Ik weet echt niet. Alleen, ik zei de vorige keer voor de vorige video dat ze die dingetjes in de reacties moesten achterlaten. Alleen, de reacties zijn uitgesteld. Daar had ik niet over gedacht. Maar we gaan verder met de missie. Oh, ja. En dat was de koeien. Cool. Ha, daar ben je mee, Luigi. Mag ik mijn koffertje alstublieft? Geef het even sneller, man. Godverdomme. Hey, ja, eindelijk. Want eigenlijk heb ik wat ik wilde. Het moment is aangebroken om het in te zetten. Helaas ben ik zelf te oud om nog op spookjacht te gaan. Maar omdat ik mijn passie niet wil opgeven, heb ik een plaatsvervanger gemaakt. Het is goud. Nee, het is een groen spel. Hier staat de nieuwsuitving van professor K. Quibus Guigi. Tot standkoming bracht ik dit nodige koper kopzorgig met zich mee. Maar gelukkig was iemand bij het testen van de prototype een grote help. Wat heb je dan? Nou, alles op zijn tijd, mijn jongen. Kun je dan even omdraaien, Louisje? Dan zit ik dit even in de spouwzuiger. Geen doel. Niet. Perfect, alles is klaar. Goed, Louisje, laten we eens een beetje oefenen. Maar daarvoor kunnen we beter naar buiten gaan. Mwahaha, ik heb je gevangen in mijn wal, Luigi. Oh, mama, geen zorgen. Het maakt van een geintje. Maar je zult nog even opgesloten moeten blijven. Waarom nou? Ik wilde graag dat je Luigi om te ontsnappen. Druk met rechter joystick. Kun je Luigi activeren. Terug eerst naar zijn tank. Druk je twee keer op de rechter joystick. Zo. Tadaa! Ik stel je graag voor aan mijn nieuwe persoonlijke assistent Guigi. Guigi zelfs kan zich door nauwe ruimtes verwringen, zoals roosters en buizen. Het is nou echt ongelooflijk wat hij allemaal kan met zijn zachte, buigbare lichaam vooruit. Probeer zelf maar eens. Hajiet! Bravo, hij beweegt eindelijk op precies dezelfde manier als jij hem zou besturen. Dus een fluitje van 1 cent moeten zijn. En oh ja, vergeet niet nog 1 keer om te. Hey, hallo? Ik zit vast. Nee. Hoe? Moet dit hier in het natte staan, natuurlijk? Want dan gaan we hier.
Luigi is iets meer. Laat Luigi maar toelopen in naar een vreemd zoek mijn jongen. Maar probeer mijn instructies zo prima uit te volgen. Dus we moeten hem nu blazen. Nou, laten we maar Luigi even laten opsluiten. Wacht wel even 5 minuten, ja? Tot zo. Ik ga even koffie drinken. Hey, hallo. Nee, laten we gewoon Luigi even verraden. Nee! Ja. Hey, I think I'm back, Luigi. Ik twijfel eraan dat Luigi bij jou een goede ander is. Mooi zo dat de training nu voorbij. Nu laten we. Ja. De 6 bronnen van mijn laboratorium hebben afwezigheid van een mysterieus gebouw gedetecteerd. Het gaat hier om een enorme dreigende toren die zich. Vlak bij dit hotel bevindt. Ik weet, Louise, ik weet dan dat het enorm belangrijk vindt om je vrienden terug te vinden, maar ga eerst gerust een keer langs als je iets anders wilt doen. Een stuk verschuif van de spoken die je kunt vangen, oftewel een prima plek om jezelf op proef te stellen voor wetenschap natuurlijk. Ik heb ervoor gezorgd dat we vanuit het laboratorium bij je toren kunt komen. Je hoeft hier alleen maar multiplayer en de tunneltoren te kiezen. Veel plezier. Oh, er schiet me iets te binnen. Als je op zoek bent naar gezelschap, kun je ook met anderen spelen. In Luigi tegen Luigi. Maximaal 8 spelers kunnen het spel elkaar opnemen. Voor een betere competitie ben je toch niet bang, hè? Hey. Ik ben even de draad kwijt, maar natuurlijk. Je kunt nu op een nieuwe etage verkennen. Neem de lift om dan op de derde etage te komen. We gaan eerst even spookies. Kunnen we al iets kopen? Nee, hoeft niet. Kijk, want daar zie ik een. Nee, ik kan niet. Gewoon lekker naar boven gaan. Ik kan gewoon, hè. Oké. Okay. Kijk, nu deze is wel mooi. Mooi. In de vorige aflevering viel die naar beneden. Hij is weer gemaakt door Kimbo. Sowieso moeten we. Moet. Ik heb al vermoeden welke het is. Niet zo heel erg vermoeden, want ik heb het ook een keer uitgespeeld. Dus. Het gaat goed. Nee. Oh. Luigi, ben je voor de deur of ben je langs de deur? Hallo? It's me. Ik heb niet gezongen. Wat is dat? Even kijken. Moeten we even, wat is dit? Kunnen we dit tevoorschijn toveren? Nee. Dan zie ik een spook. Die kunnen we niet door. Bij de mannen wel. Hier zie ik die schout. Hier zie ik waar een plop kan op. Niet. Ik weet het wat dat kan. Zie je een spook?
Hij is hier dan in één keer met Luigi verzaaid hoor. Ja. Hoe de hel moeten we daar komen? Ik heb echt geen idee. Oh shit, ik zie het al. Au. Waar moet ze Luigi hebben? Zacht in de spiegel. Hartje. Hartje voor de zak, voor de zak. Hartje voor de zak. Geld, geld, geld. Nee! Ze hecht ze naar hele manier dat gewoon hem niet doen. Oké, nu kunnen we doen. Die is bang. En nu is de smarant. Kunnen we nu wel niet door? Nee. Waar hebben we deze leuke van nodig? Ik zag één uitgang, maar die heb ik niet getest. Dus we zijn daar. Wat is hier? Niks. We kunnen wel weer bellen. Hallo? Nee. Is er nog iets? Gewoon leuk bellen. Nee, nee. Frank. Geen idee. Ik heb geen geluid. Maar ik ben skeer. Wat? Oh, hier is leider van nodig. Ja. Wat zoiets. Kijk, hier kunnen we met een gaans. Een boss fight. Met een liefknop. Met twee. Ik wil een politieagent schrikken. Ja, doe je die man. Kijk, hij laat me sleutelachtig. Chill. Oké, we gaan lekker naar boven. Ik zie knippertjes. Ik zie knikken en knieën. Kijk, hier kunnen we misschien daar even doorheen kijken. We hebben als eerste een sleutel, dat is heel. Die geven we vast even aan Luigi. Luigi kan deze kamer niet uit. Daar wel. Ga je even kijken. Hij zit met de liftknop. Daar zit een klappertanden, geld. Nou, dat is wel een beetje. Kan hij al zien? Ja. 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 Nee. Laat nou niet de sleutel achter. Deze. Dat is niet de kapperszaak volgens mij. Die is naar beneden. Ik
Oké, we kunnen nu deze. Even kijken, eerst even. En wie weet, misschien zit er een smaragd. Oh, kun je niet kapot. Nou, dat is jammer. Oh, misschien moeten we deze Jita tegen de. Tegen dingetje. Iets? Nee. Moeten we deze dan kapot maken? Ah, boeien. Nou, we proppen die vleugel erin. Het is nu de hartjes. Oh, spook. Hij spook. Jeets. Dat bedoel ik, smarant. En spongbal. Ik zou een spongbal, maar ik weet niet of we hebben. Nee, dat is die niet. Deze rechter. Smarant hier. We kunnen deze trekken. Spoken hebben geen kleren. Juist. Dat is wel easy. Misschien is hier achter iets. Nee. Hey. Geld. Pak maar geld. Zo, voordat we dat gaan doen natuurlijk, gaan we even. Die ploppenschot kan ik. Ik zie een soort ploppenschot. Ja, zie je. Shit! Wat ben ik goed? Spongbal. Murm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 ur
Jee, we hebben hem. Lekker hoor. Kunnen we dit draaien of zo? Nee. Maar verder. Ik dacht echt dat we dit kunnen doen of zo. Gaat die nu dicht? Nee. Oké, volgende. Sleutel erin. Wordt een. We kunnen dat doen. Ah, maar jee, maar dacht al. Geld! Moet nooit mij aanvallen. Nooit, nooit. Oké, zijn we weer. Hey, dan kwam iemand binnen. Oh, nog een kluisje.
En daar kan ik een plopschot doen. Ah. Nee, nog niet. We hebben kleidol. Wij geven vandaag mooie handen. Luigi en Louis en Luigi pak. Geld, altijd belangrijk. Dit, wel weg. Oké. Hey, ik kan dit draaien. Ja. Kak. Nog langer inhouden. Nee. Even kijken, kunnen we iets doen hier? Nee. Ik zie niks. Een beetje dingetjes. Au. Nee, ik zie niks. Ik zie eigenlijk niks. Dus we kunnen gewoon door naar de kassa. Hij werkt niet. We hebben een verkeerde of zo. Hebben we de verkeerde gedaan? Ga even naar boven. Waarschijnlijk hebben we gewoon de verkeerde gedaan. Ja, vandaag wel. Kon je beter gewoon niet doen. Want nu weet ik al waar het is. Merp, merp, merp. Klaar. Nu ga ik. Zie maar niet of ik niet. Dit is zo lelijk. Mooi. Misschien moet ik dit draaien. Oh, iets. Hey, gouden, gouden, gouden. Maar geld. Gouden muis, gouden muis, gouden muis. Maar ik vind het echt niet leuk. Ga maar weg. Wees maar gewend. Jezus, mina, hè? Koelkast. Oh, leeg. Een goudspook. Goud, goud, goud. Altijd goud. Je moet altijd goud hebben. Iets, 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 iets. Geld, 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 snel geld. Maar, ik kan niet lezen, dus ik doe maar dit. Maar giet, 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 giet. Geld, geld, geld. Daar hebben we weer. Kom erin. Giet. Heel veel geld, geld, geld. Nee, waarom blaast dit hierheen? Kom op. Meer. Nee, kan niet. Dan kunnen we dit draaien. Ja.
Nee, gebeurt er niks. En nee, kijk. Bekers. Spin! Geld. Allee. We gaan afrekenen. En het wordt. Geen hurries. Maar sleutel. Pak hem. Snel. Hey, mooie bril. Map, map, map. Flens. Ah! Oh, kan niet. Dan brilletje af. Nee, kak. Ha, niet. Hey, papa neers. Au. Au. Nee, ik ga niet in die kamer in. Dat was hem. Oh. Luigi. Oké, gelukkig. En is dat hier beneden of moeten we beneden? Oké, zijn we weer. We zijn helemaal bezig. Moeten we ook even opletten. Open een beeld. Nee. Er zijn 32 minuten al. Jemig, we doen er echt lang over. Maar we moeten echt dingetjes doen. Wacht. Oh, is dat kraan? Kraan geeft er wel. Nee, druk ik weer op die kraan. Welke krijgen we nu? Schenk het sterretje. Het is een ster. Wauw. Wow. Hey, Luigi onder in beeld. Duimpje omhoog. Ik kan dat niet, maar wij kunnen het wel. Oh, maar dat mag wel. Nee, hij ligt. Gaan die achter allemaal achter het? Er is een nieuw monster, of is het niet? Oh! Hij is best groot. Waar ben je die? Kan niet. Kak! Oh. Ik denk dat we zo bij de staartje toch moeten bij. Tell them. Wacht, dan vind ik mijn lot erop. Ik vind een filmpje in de lezen, maar die enige niet. Dat was mijn toch een driftig typje. Ik ben verbaasd dat je hem toch kunnen vangen. Ja, natuurlijk, wij zijn de beste toch. Met samen onderzoek met... Hoi! Hey.
Vooruit helpen, ga zo door. Oké, hey. Niet, ren. Gewoon rennen. Dan gaan we een bosfight doen. Want dit is al een hele lange stuk van bosfight. Ja, om het bosfight tegen te komen. En oké, dus dit is nu nog steeds om... Ja. Ik heb het ineens toch. Oké, gaan we doen. Ja, dan gaan we doen nog. Oké, we gaan... Kijk nu. Hey. Ik doe de zonnebril op. Nee. Nee. Niet voor hem. Auw. Een waterpistool. Denk ik. Ja, doe hij nog. Een goede keeper. Nee. Dat is niet mijn goede maar. Nee, hij is nu al neer. Gewoon door, door, door. Blijf. Oké, nu. Nu heeft hij minder dan 100 HP, denk ik. Ja. Oké, dat is goed. Ik denk dat hij zijn reserve zonnebeel gaat opzetten. Oh nee, dat is ook wel mooi. Ah, dat jammer. Heeft hij nog een zonnebril? Nou, voordat hij zonnebril heeft. Maar. Heel lang verdieping, maar zo'n makkelijke bossfight. Holy moly. Oké, een hartje en een ding. Het schiet al op hoor. Het schiet echt al op. Goed toe. Yay! Hey. Lekker verder. Hier konden we dit doen. Geld. Gaan we muizen. We kunnen toch dit weghalen. Dat had niemand gezien. Go. Gewoon sportiviteit, hè. Gewoon gaan. Niet stoppen. Heel veel gaan. Gaan we met de draailift. Hiet. En we zijn terug. Wat is dit? Oh, hey. We gaan liggen de lift in. Oké, dit was echt een best lange aflevering. Maar we hebben de bosfight. Dus dat is goed. En dan zie ik weer tot de volgende woensdag. Later.